Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. Dit is Noordewien. Goeie en welkom bij Noordewien op deze versie. Wie met het, dan hebben we altijd een persoon te gast uit de muziekwij, muzikant of iemand die wat organiseerd had of wat dan ook. En Joert heet Harry Vellinga uitnodigen. En die had namelijk een prachtig mooi boek geschreven over een band die ik net koer. Ik van mijn tijd is, mag ik heel eerlijk zeggen. Maar werd wel een heel mooi verhaal om te vertellen. Is namelijk Puke's Place. Harry, welkom in Noordewien. En de eerste vraag is natuurlijk waarover de titel van die band. Spreek ik het goed uit, eigenlijk? Nou, de juiste uitspraak is Puke's Place. Puke's Place. Ja. Meer kijk er niet van mij. Ik bedoel, er is van alles proberen. Oren uitspraken en ik schrijfwijzen, maar er is maar één. En het is bevestigd door een Bobby in Londen om Nanne Kalma en George Snijder in ergens in 76 of 66 of 68, maar het goed is. En het moet Puke's Place wezen. Een liedsteegje bij Carnaby Street. En daar zit een verhaal achter. En dat verhaal is onder de oren te lezen in dat prachtige boek. Ik lees maar even voor. Progrock in de jaren 60 in Leeuwarden. Daar staat op een vakkant van het boek een prachtig mooie foto uit die tijd van de hele band. En de band bestaat uit Nanne Kalma, Jan van der Heijden, Hans Kerkhoven, Henk Kooistra, Jan Ottevanger en drummer George Snijder. Maar, vreeg ik voor het Harry, hoe zit het eigenlijk satrodiëren met de bezetting van die band? Is het van dezelfde bezetting was tot het moment dat ze besluiten ermee te stoppen? Nou ja, dat eigenlijk weer wel. Dus ze zijn begonnen bij zijn vijven. Dus Jan van der Heijden, Nanne Kalma, Hans Kerkhoven, George Snijder en Jan Ottevanger. Op een gegeven moment werd het wichtig om een Hammond-orgel in de band te hebben, want die een orenband check. En het zei toch van, dat hebben wij ook nodig. Dus dat was het moment dat Henk Kooistra in de band kwam. En die had erbij zitten onder de meidensingle en ik met de LP West One. En daarna wie het eigenlijk ouder het zwiet een beetje op elkaar uitzoen. En toen bleven die 4 man die bleven weer oer. Het einde van de band wie eigenlijk wel dat Jan Ottevanger al voort wie. En dat Wolfgang Gobets een drummanne bijwest had. Maar eigenlijk wie het vertrek van Jan ook een beetje een prelude op het stopje van de hele band. Dus eigenlijk is het wel sissen. En het weer letterlijk wel weer op het Auskiet bij de Powwow in zondag. Maar ook weer in de studio's van de VPRO in 22. Dus toen wie de band er al mee stopt. Wie is weer met z'n vijven. De originele bezetting uit 64. Hoe groot is deze band West? Want er wordt een boek uitgegeven anno 2021. Ja. Dat is een periode verlien. Dat dit al die plakvond had en dat er dus nou een prachtig boek en cd uitgekomen is. Wat maakt die band zo bijzonder? Ja, het hing er vanaf van wie je het vreegje natuurlijk. Van us, in mijn tijd, ik was 18, 19 jaar. En mijn vriend en mijn broer en elke die we waren echt wild van deze band. Want ze speelden die muziek die wij thuis ook op je pick-up draaiden. Dus het was net top 40 muziek, net makkelijk in de eren te beluisteren, maar wat ingewikkelder, complexer, langere nummers, tempowisselingen. En dat maakt het die band, echt van jou het, heel uniek. Dus het was muziek die je voor de rest in jou en in Friesland echt net jedden. En dat is echt heel bijzonder. Dus ja, wij waren er helemaal wauws van. Mij een landelijke uitstraling dus. Hè? Want VPRO, de omroep valt te leven. We komen straks ook bijvoorbeeld op een Boudewijn de Groot. Dan ben je landelijk dus aardig onder wij het thema in, denk ik, of nee? Ja, dat wie ik zag. En dat wie eigenlijk Sjoerd Peers, die verdienste. Manager? Die wie de laatste manager. En hij ging eigenlijk met die LP in de hand terug het hele land. En hij hier terug zijn contacten als ja, eigenlijk
organisator van muziekevenementen in Ljouwert. Het First Fuck Festival, wie er bij belutsen, zeer bij belutsen, Demos Festival. En met name toch dat First Fuck Festival. Hier hij contacten in Amsterdam met Paradiso en Fantasio. In Rotterdam met Exit. In Nijmegen met Dore Roosje. En in Eindhoven met Para. Hij koert wereldje dus. Hij koert wereldje. En dat zwarige ervan. Dat die man die ziet een heel weekend in de bus. Toch het hele land. Ja. Rock'n'roll. Dat is echt rock'n'roll, ja. Ja. Weet wel dat in dat opzicht een rock'n'roll band? En ik bedoel net letterlijk qua muziek, maar qua levenshouding op dat moment. Nee, juist net. En misschien keurige jongens of niet? Ja, wij zullen zeggen Ideale keurige schoonzoon. jongens, ja. Wobbe zei toch wel, ja, het weer een beetje zuurtjes. Wobbe van Zijen, Wobbe de van platenman, Zijen, ja. de platenbaas. Echt heel wichtig voor de band, denk je. Dus alle credits echt naar hem daar. Maar hij voelt wel, maar dat is eigenlijk wel, echt wel het aardige van het verhaal. En het werd eigenlijk wel een beetje in beeld, echt toch de foto op de voorkant van het boek, echt de voorkant van hun single. Ze zorgen er al jaren wat roeger uit dan dat ze binnen, in werkelijkheid. Dus de muziek en hun belibben. Maar ze gaan niet wel naar Londen, naar festivals, dus dat hier net alle jaar. Maar de echte rock'n'roll, als je het houdt over seks en drugs. En vooral je Als lifestyle. Als lifestyle, dat ziet er net heel dolly. Nee. Puke's Place. Puke's Place. Ja. Het gaat de goede kant op, Willem. Op het eind van het programma mag ik het goed uit de moeilijk krijgen. Ja. We kunnen praten over die, Harry. Ik ben heel benieuwd wat de muzikaal en die smaak en die passie. En waarom dit boek. Ik bedoel, het gaat nogal vier om de samen een boek te schrijven. Daar komen we straks over te spreken. En natuurlijk het hele verhaal om deze band. Maar er is een nieuwe cd uit. Naast het boek. En PS. Ja, een lied grapje. Nou, zeg, PS budget natuurlijk postscriptum. Meestal wel. Meestal wel. Hier had het een beetje een dubbele betekenis. Een budgetting, because ik ben al in het Engels te praten. Die geeft wel alles terug. Ja, dat mij al, ja. Die had mij al een jaar, ja, dat scheelt alweer. Nee, de band heette in eerste instantie Example. En dat vond ik eigenlijk een beetje saai. Nou, zei Wobbe, ik weet wel wat. Zet er maar PS voor. Psychedelic. Er weer net zo vol op psychedelic aan de band zelfs. Maar dus het werd PS Example. Dus doet wij toch een naam van deze cd, kwam dat eruit. Dat is een beetje een dubbele betekenis. Dus eigenlijk is het en psychedelic, maar het is echt PS postscriptum. Prachtig, mooi verhaal. Mooi verhaal, toch ik. En we iepen mij het openingsnummer van dit album Yesterday, They Told Me. Yesterday they told me that the winter will be long, much longer than before, and much colder too. Yesterday they told me, be prepared to be strong, to face the worldwide changes, the situation new. I walk in the streets of a cold, white city. It seems such a pity that a warm had to go. Da do da do da do da do da do da
Yesterday They Told Me van het album PS. Met het leuke verhaal over PS, dus postscripten. Wel grappig, want het had echt wel weer wat, dit hele verhaal. Jongens, we gaan nog wat, na 50 jaar na datum. Hè? Ja. Is dat ook een beetje het gevoel wat overheerst of net? Je mag een reunie optreden dienen, er komt nog een boek uit. Ja, nou, het groeit. Hè? Dat is een beetje het mooie van dit hele verhaal. Want die man die groeit net in een proces. Er werd een boek over uitskreun. En dan komt op een gegeven moment komt natuurlijk het moment van... Maar we direct nog wat doen, maar we nog wat spelen. Ja, dat weet ik eigenlijk net. Een paar nummers, dat wat al wel kennen. Dus dat weer een Ierlien. 2 nummers. Ja, nou ja. En toen kwam dit nummer, dat kwam een oud cassettebandje, dat kwam erbij. En dus dat moest al repeteerd worden. En zat we aan de langzamerhand kamer. Echt van mijn verrassing werden dat uiteindelijk dus 6 nummers. Inclusief Child in Time. Wat echt immer meer verwachtte dat Jan van der Heijden dat ooit nog een keer zou zongen. Maar dat fantastisch wie dat. Cover van Deep Purple natuurlijk. Ja. Zij hielden er eerder een hit in Ljouwert mij dan Deep Purple. Dat is even een woordverhaal. Ja, mooi verhaal. Even eens, waar is Harry Vellinga? In Ljouwerter. Ben in Ljouwert, opgegroeid in Ljouwert. Christelijke HBS geweest. Ik ga werken hier in Ljouwert. Bij het GAK, het Sint-Wurg, het UWV. Daar heb ik net zo lang aan het werk geweest. En toen ben ik het loon ingegaan om het samen te zitten. En ik ben van 52 en ik heb mijn hele leven vakbondbestuurder geweest. Vakbondsbestuurder? Vakbondbestuurder van de FNV. En de laatste 20 jaar rond mijn pensioen aan in 2017 in de Suvel. Dus heel erg belutsend. Ik bij Friesland, ik bij Ljouwert, het condens. Daar kwam ik vaak. Dus in die zin is Friesland en mijn naam Ljouwert nooit verdwenen uit mijn leven, om het samen te zeggen. Ben je wijn in Bleuren? Nee, ik woon in Grains. Maar ik had toch mijn baan als vakbondbestuurder had ik in Amsterdam wennen en in Alkmaar wennen en in Utrecht wennen. Dus ik kwam overal. En toen ik weer omkwam, hoe ik een dikke verkering, een relatie en het kantoor van FNV, dat stieg in Grains. En zij zei, ik weet net dat ik wel naar Friesland daar wel... zie je wel dochter van een dominee, dus ik kwam overal. Maar om dan ook echt nog in Friesland te wonen. Ja, dus dat gaat er wel heel vier, hè? Ja, dat wie voor haar... Ja, de dingen verhoren ik wel weer een beetje. Maar op dat stuit, 25 jaar ongeveer, wie het weer naar Grains staan. Dat wie voor mij best genoeg. Nee. En muzikaal, had je zelf in band zitten? Had je een instrument ooit bespelen? Ik ga wel les aan om te jongen en ik heb net een verkeerde stem. Maar het is er nooit van komen om wat mij te dwaan, een hele liedje poging. Maar dat is eigenlijk net noemenswaardig. Dus het is echt de belangstelling, het beluisteren en het naar concerten te gaan en zo. Wat mijn naam doet ik jong weer heel vaak dieren in Amsterdam en het maakt het net uit. En thuis kwamen dan wel eens we zitten alweer in de jaren 50, 60. Ja. Bakkelieten platen, waar die wel eens op zet? Of stier de radio aan? Nee, we hier, we hier wie natuurlijk een radio, zo'n groot ding nog. En ik hier 2 oudere broeren en die luisteren altijd naar Radio Luxemburg. Dus ik kwam met mijn nieuwe muziek. En ik denk dat het in 61 of 62 geweest had dat wij zo'n koffergrammofoon kregen, zo'n pick-up. En mijn heid die ging nog wel eens laan en die kwam dan weer om. Die hier wel wat verstand van. Of hij vregen dat weet ik net. Maar die kwam dan thuis met singeltjes van Cliff Richard en Elvis Presley. En dus er kwam al heel snel muziek. Nou, dat ding stier natuurlijk in de huiskamer. Dus dat hij net altijd een bal. Maar... En ik hier 2 broers die het heel erg belusten bij de muziek dwaalden weer. En die kwamen, ik denk in 64 en 64 al thuis met de Mothers of Invention en met Bob Dylan. En dat soort... Nou, redelijk progressief voor. Dat wie heel progressief. Dus daar ben ik, dat wie mijn opvoeding. Dus zij kwamen daar mij thuis. En ik mij, bands als Moby Grape en Spirit en... Als ik die naam neemt op squallen, dan zeggen ze me wat waar ze gewoon, want waar is het door? Maar bij u, en ik bij mijn vriend, dat wie de muziek.
Die top 40, dat die met beneden. Dus die muziek die kwam op die manier echt in mijn lippen. En ik lipte ervan, wist wel, als de nieuwe single van de Kings, dan hoorde ik hem net te luisteren. En dan ging ik naar Wobbeta bij de Put. En dan zei ik tegen Wob, ik wil dedicated for Euro Fashion willen gaan. En dan nam ik hem mee en dus dan luisterde ik wel eens. Het is altijd een goed. Het wiekt nog in de tijd dat muziek, minder als het Zinburg, het is nog wel een beetje zo. Maar doe ik hier een smaak, maar hier ik maar iets met de maatschappij te krijgen. Ja, wat je er wat van vond. Ik bedoel, Bob Dylan, om daarvan te horen en daar een plaat voor te komen, die een soort statement vaak. Hè? Ja. Hast je dat zo ervaren? Of Ja, net? dat deed ik. Ik ben natuurlijk van het generatieconflict. Dus conflict met mijn oren, dat ging over alles. En muziek weer een van die manieren om dat te uiten. Nou ja, het wiekt het symbool. En het wie echt nog het volle symbool, meer als nou, ja. hè? Ja, en het begon eigenlijk al met de rock'n'roll in de 50er jaren. En eigenlijk kwam daar de popmuziek op, bij de Beatles. En nou ja, het de muziek, het soort muziek, want mijn ouders die gruwden daarvan. En dat die oude generatie, die kon dat niet zien. Smarige beatmuziek, hoor op. Ja. En als dat neem ik echt in mijn boek. Als dat stond er in een oude krant was kreur werd. Het is echt verschrikkelijk, die muziek. En die kwam uit hel of dat vindt de duivel. Dat is het maar. Maar die discussies is tussen wel aan tafel dus? Ja, wel een beetje bij mijn huid. Die wel wat een man met wat ontwikkeling in die zin. En mijn meemaakt trouwens. Ja, dus dat ze daar wel eer voor hadden. En het ik misschien ook wel een beetje wel aardig vond. Maar ja, zo, Nou ja, ze kwamen wel met singeltjes van een Cliff Richard dus de Ja, wereld van de muziek en de techniek, het pick-up, wie toen modern. Zeker, zeker. Dat houden ze dus net boeten de door. Nee, dat is gewoon net zien. Dus dat we heel, eigenlijk wel aardig progressief. Dat zorgde er echt voor. Die vrienden die kwamen bij mij op bezoek. Want bij mij op mijn keer, maar dan hielden we de progressieve muziek. Dus, Neem je hem trouwens dat duo progrock? Of is dat die een naam is betekenis van wel uit die letter? tijd. Die naam is wel uit Dat die bestiert tijd. duo. Die is eigenlijk, die is in Londen ontstaan met bands als Spooky Tooth en Yes. Dat zijn bands vanuit, zo'n 60, 68. Kwamen we op in Londen. En ja, dat neemden ze progrock, omdat die wat oren, wat minder gemakkelijke muziek, lange nummers, tempowisselingen. Net top 40 in ieder geval. Een van de groepen die naar voren komt, en dan gaan we aan elkaar praten, want je weet het, wij altijd een horrorvraag, want vrees je muziekliefhebber om één nummer uit te kiezen. Dat kind tot depressies of andere incidenten leiden, maar ik doe het toch lekker. En dus kwamen we met Harry uit op Moby Grape. Maar straks hebben we nu het lezen waarom. We draaien op zijn fysiek dit nummer. It's a Beautiful Day Today. Dawn to dawn a lifetime. The birds sing and days begun. The heavens shine from dawn to dusk with golden rays of sun. People on their way, beginning a brand new day. I love to hear and people say it's a beautiful day today. People in the streets, rushing everywhere, moving faster now. I know they've got to get somewhere. People on their way, beginning a brand new day. I love to hear people say it's a beautiful day today.
dusk with golden rays of sun. People on their way, beginning a brand new day. I love hearing people say it's a beautiful day today. People say it's a beautiful day. I love hearing people say it's a beautiful day today. I love people say it's a beautiful day. I love hearing people say It's a Beautiful Day Today van Moby Grape. De kaart. Vanwege mijn horrorvraag, Harry, sorry, het is ik elke keer weer. Vreeg een muziekliefhebber of een muzikant om hier een nummer te kiezen, dan krijg je echt een gepijnigde blik. Maar dat dek je het mee een beetje al. En toch kwamen we uit op Moby Grape. Waarom deze groep? En wat is dit voor groep? Eerst even voor de mensen die het net kennen. Nee, nou, het is een groep van wat ze in de 60 jaren hingen ze dan door de West Coast. En hij door Amerika. En de West Coast, dat wie eigenlijk alles wat mij hippies te maken hier. Dus je in bands als Jefferson Airplane, dat vind ik dat is een fantastische groep. Maar ook andere bands wat minder bekend al hier als Moby Grape en Spirit. Maar dat die West Coast music, dat die iets makkelijker, wat minder progrock, maar wel progressief om het zo maar te nemen. En ik geen top 40 muziek, absoluut net. En wat ik vertelde, mijn broer die kwam daarmee thuis, mijn Moby Grape. En ik denk dat ik alles wat ze maken had, dat had ik nu thuis op vinyl. En het is heel varieerd, want er zit echt een rock elementen in. Van Hey Grandma, dat is echt een stevig nummer, wat ik toch Pulse Place spelen we in die tijd. Maar ik wat sentimenteler, softere nummers. En dan wie ik af en toe wel voor in de stemming in die tijd. Dus als het dan een keer wat minder ging, maar in verkering dit uur dan was het Moby Grape. Ja, het goede medicijn. Ja, dat hielp wel aardig maar om het er even de bob op te komen. Prachtig. Dit wie echt. En we hebben dit nummer trouwens. Ik begreep dat dit op een album staat die ik heel goed vind. Hè? Ja, Johan 60, dat is een fantastisch album van deze band. Er zijn allemaal prachtige, echt mooie nummers op. Dus voor mensen die de band net kennen, zoek ze van ga eens naar YouTube en luister dus naar, want het is echt muziek die het eigenlijk YouTube nog wel ken. Meer dan ken. Ik bedoel, het is echt een hele goede groep. Maar die winnen alle jaren weer, in die jaren daarna jaren je er nooit meer wat van. Geen hits, dan houdt het gauw op. Het zit me ook bij Harry nog in de platenkast. Zeker weten. Ja, prachtig man. Ik pak er even een oorboek bij. Want eigenlijk hashtag leak, om het zo maar zo te drukken, is een prachtig mooi boek waar ik uit kwam. Rock'n'roll in Friesland. 1960, 1999, dat zie je me net verbazen. Dat bijvoorbeeld Nanne Kalma. Zeker. En daar hebben we het over. Bij al zijn groepen trouwens, ik zit er maar even bij. Maar ik mij dit verhaal natuurlijk in dit tjokke boek te lonen kwam. Ik pak even een stukje wat hij op een gegeven moment vertelde. Op een koude wintermiddag in februari 1964 nestelt Nanne zich samen met een schoolvriend voor de radio om af te stemmen op het programma Tijd voor Teenagers. Kist dat programma? Jazeker. Zie je er direct voor? Ja, misschien in 1960, toen ik 12 was, dat weet ik nog net. Ik denk dat ik toen nog aan het voetballen weer, maar het programma dat wie wel bekend, ja, zeker. En Nanne vertelt hierin dat hij daarin de Beatles jet had. I Wanna Hold Your Hand. En dat wie eigenlijk een gamechanger voor hem is. Hast du extra iets hoor, maar zo'n Moby Grape vreeg ik mij of een andere groep. Of dat je echt denkt van ja jongens, maar dit is een wereld. Ja, nou misschien nog net eens. Een gamechanger. Wie eigenlijk, maar door wie deze muziek die wie er al. Wie Sgt. Pepper. Dat wie, en het mooie is dat mensen als Sjoerd Caperes die zeggen dat ik wist wel dat wie die 66 zo'n 60 daar wie het nog meer beatmuziek. Het wie nog wel aardig wat braver. De Beatles wie nog wel een beetje aan het verhoren in die tijd. Maar dat het gaat om echt orenmuziek en nieuwe muziek, dat weer dat Sgt. Pepper. En dat die echt het moment dat die echt
de LP's, dat werden concept-LP's. En ze werden belangrijker dan singeltjes. Dus het was echt een gamechanger, echt voor u. Ik vergeet dat nooit. Mijn oudste broer Douwe die zei van, ik wil die LP wel houden, was die van mijn keepje. Dat doe ik wel voor die. Ik bedoel, dat moment, dat vergeet ik net. Wie stond dat dan? Ik kwam thuis en ik onmiddellijk naar de pick-up daar. En ik wist net wat ik hadden. En dat is dit, als het gaat om een gamechanger, een muziekchanger, nog meer dan wie dat de Beatles, mijn Sgt. Pepper. Prachtig verhaal. Ja. Wanneer komt de band in die leven? De eerste ervan, denk ik. Het begon Ja, met te zoomen, neem ik aan. Ja. Met een praatdroer. Vertel het al jij even, dat is wel naar live concerten geweest. Ja. Wanneer is Coot deze band bij in zijn het leven dat er 50 jaar inderdaad om een boekenscrewer was? Koest u die jongens? Ik koel geen een van die jongens. Nee. Ik weet net zo iemand die er dan bij een concert naar zijn band Taroer en een Geen praatje groepie-achtige... Geen groep, nee, dat wie ik te bleuf had, denk ik. Het kwam... Ja, er zijn een paar herinneringen die ik heb. En het Demos Festival, dat was heel wichtig in 1960. Die herinnering heb ik, maar ik heb ook een herinnering, ik denk dat het Jedderwest had, maar dat weet ik net zeker. Het kan ook in 68, 69 West, maar ergens in die tijd wat dat spelen. Echt de herinnering dat Boudewijn de Groot trok de cel in Zaal Boekema om de band te zien. En dat hielden wij al jet, dat die belangstelling hier. Dus dat soort momenten is hier mij bij. En, Zaal Boekema, waar wie dat? Wat zei het? Waar wie dat? Zaal Boekema? De best van een lettere datum. Dat is de Frieslandhal. En dus dat we hier daar, dat zie je vroeger in de Lange Marktstraat. Al die cafés die daar waren, die verhuisden naar de Frieslandhal in 62, 63, waar die weer dat, naar de hele konwij. Dus hier een Seel Goes, Seel Boekema en Seel Prins. En daar werden, vrees weer naar de boeren. Slokje, Neutjes nemen. handje klappen. Maar zei dat. Maar in de weekends werden daar optredens van bands. Dat werd georganiseerd door jullie die dat K64 bijvoorbeeld die dat organiseerde. Dat weer een belangrijke vereniging die tiert. Maar de band zelf die dat echt wel. Dan hierden ze de sale. En dan verkeerden ze de kaartjes en dan, zag hier dat. Maar schets even een beeld, want daar rent op een dij bouwden wij de groot produceel. Ja, de band weer aan het spelen en dan... Ja, het weer nog allemaal een soort gang weer in het midden. En daar kwam mijn grote zwarte hoed op. Bouwden wij een groot... Ik weet net of er een gevolg bij wie, of Tineke Vos erbij wie, of Tony Vos. Misschien wie er wel al leren. Misschien wie Jay Barr van Q65 er wel bij. Dat weet ik al hier net, maar voor mij wat het beeld als een soort doemelje terug het midden naar het podium daar. Om naar die band te zien en dat dier wel vaker. Maar die herinnering die heb ik nog. Hij heeft wat langer haar en een snor en een grutte. En wie hij doet al die grut hiet? Ja, zeker. Ik bedoel, dat wie eigenlijk al... Wie hij al een echte stier? Hij wie een stier. Misschien een beetje in de eerste stierdom wie al een beetje oer eigenlijk. Hè, wat hij hier de eerste bouwde maar de grote golf wie al... Een beetje oer. Ik denk het haast wel voor de overlevenden. Hè, met wel te rusten meneer de president en dat soort noemers. Testament en dan neem ze maar op. Dat wie een beetje oer en dat bleek het echt wel. Hij wil eigenlijk wel eens wat oors doen dan muziekmaatje. Hij wil het wel produceren. Dus het wie eigenlijk een moment, echt voor hem, dat vertelde hij letterlijk wel. Dat hij op een soort tweespraak, mag ik misschien een Engelse band beginnen? Wat zal ik doen? Maar dit producer kwam er tussen terug. En dus Tony Vos had hem vregen om dat te doen. En dan kwam hij dus naar Boekema in Ljouwert. Dat is toch ongelooflijk eigenlijk, dat zo'n grut hiet. Al is hij zoekende, dat snap ik wel een beetje in woorden, maar toch de moeite neemt om... Nou ja, van u dat grut een Ronenstad, want ik neem aan dat toen extra spelen. Hè? De Ronenstad wie alles... En wij winnen toch een beetje de boeren of net? Hoe winnen die verhoudingen doen? Ja, ik weet niet of hij dat zou zien. Nee, ik weet niet dat hij... Nee. Maar ik denk het wel. Maar ja, wie wel heel vier van Amsterdam hoor, toch? Of net? Ja, maar misschien zou het wel volle meer over de kwaliteiten van deze band. Ik denk het wel. Ze waren onder de indruk. Ik bedoel, en dat zei het er nog steeds.
Ja, je hebt hem laatst lien. We hebben, ja, Troffen? 4 november hebben we hier op dezelfde plek hebben we een prachtig parteer maar in mijn hand. En hij was echt nog enthousiast door de band. Hij kreeg echt hele libbende herinneringen aan bepaalde stukken. Die staan ik even wel weer in het boek. Dus al jaar. Maar ik denk dat zij onder de indruk waren van deze band. En hij zeker. Ja. Dus dat hij en hun single en daarna hun LP produceerde, wie eigenlijk... het werken van de band natuurlijk echt fantastisch. Dat ze man dat dieren. Maar andersom ik. Ja, van beide kanten. Begin wij noemen draaien van het album. Ik ga Appointment hier klaar te staan. Vind ik echt heel mooi, jaren 80-achtig noemen. Tenminste, zo associeer ik Zeker. die titel in ieder geval qua muziek. nee, maar dat Het is zit een het. beetje in de purple, die purple sfeer, een beetje gitaar, zit wat orgel. Had Boudewijn dit produceerd? Nee, dit is binnen nummers uit de VPRO-studio. Die letter opgenomen binnen in 72. Door wie de band al uit elkaar. Maar er zit een heel verhaal achter. Dus Zet me eerst draaien, maar we het verhaal draaien eerst vertellen. even, dan vertel ik dan het verhaal erachter. Ja.
Ja, lekker nummer van Puke's Place. Van het album Wat bij het boek jet. En we draaien een prachtig nummer, vond ik zelf in ieder geval. Appointment. Dat echt hier een zantig gevoel, zeg maar. Ik zei het niet, Harry. Ja, nee, maar het is echt een prachtig nummer. En het mooie weer dat ze bij de presentatie dit nummer echt op een fantastische manier weer speel je echt op de zantig manier. Het is een zantig Ja, manier. en ik heb Purple en ik heb Led Zeppelin. Ik heb toch wel een beetje de rauwe kant van die rock'n'roll van toen. Ja, zeker. Nee, dat jaren je bij je jaren ook wel weer naar je Yes en Spooky Tools. Ze lieten zich heel makkelijk beïnvloeden door alle jaren stijlen. Maar dit wie al, het ziet natuurlijk echt Child in Time op het repertoire staan in die tiertal. Dus die beïnvloeding, dat kan van alle kanten. En toch, in hun hele dwane litten, net rock'n'roll. Nog steeds geen rock'n'roll. Nee. Dat is geen waardeoordeel. Ja? De prima ben je bent en wat je bent. Maar wel opmerkelijk. Het is, ja. Want dit soort muziek maakt je kennen. Dat maakt je de gevoelens leren kennen. VPRO, Landelijke Media, wie geïnteresseerd. Ja. Boudewijn de Groot komt uit dat grote Ronesteert hier naar Ljouwta om die plaat te produceren. Ik zou zeggen, alle dwaren stien iepen van een prachtige, mooie cv. En toch gebeurt dat net, hè? Nee, ik denk dat die man die leven van de muziek. Wij zien vier en die muziekmeisje, dat wie het wichtigste. Alles eromheen, hè, dat wordt te volle. Dus de optredens, het landrog. Die man die ziet nek op squallen studeren in Grains. Wie nek wat keer wij dat altijd dwaanbeleeuwen bij de muziek. En dan komt er op een gegeven moment staat mijn keuzesmaatje. En Jan Ottervanger wie de eerste. En daar zit echt een verhaal achter van verkering, trouwen. Want Joel en Hoes hadden mij trouwen, dat wie zij die tiert. Ja. Dus er wie net zo volle keuze. En het wie een hele zwiere beslissing. Ik van, mijn naam is Jan Ottervanger, maar die oren ik. Jan wie de eerste die eruit ging. Maar normaal weg je een waarde, maar eigenlijk heel burgerlijk dus. Ja, had je rock'n'roll wezen willen. Er is nog een heel boek over skin, dan moet je misschien zeggen, hoor ik een kwartje van al ik er failliet doen. Ik word dat leven een aantal jaren leiden. Maar daar heeft ze geen zin onder. Nee, dat ziet er net meer in. Dat ziet er net in. Nee. Nou, dan is het extra mijn mooie die dit in mijn naam is mooie, maar misschien die Peer vooral dit. Als je dat terugleest, dan... In rock'n'roll in Friesland, hè, dat boek? Ja, dat rock'n'roll in Friesland. Dan zag je echt wel een beetje een vergelijkbaar beeld. Is het toch een beeld van een nuchtere Noorderling? Die denkt, nou jongens, ik wil straks toch een hoes en een hiem en ben en een vrouw. Ja, zag het weer net in Den Haag bijvoorbeeld, dat weer de beat staat. Dus de beïnvloeding en het hele milieu, zat je dat in een Randstad zeggen, mijn naam in Den Haag, maar echt wel in Amsterdam. Dat hele leven eromheen, dat hier niet natuurlijk net in Ljouwert. Dat wie geen zien in die zin. Een persaal dus, die in het weekend omtoverd waren tot het concertzaal, maar op vreed wie in de boeren er, hè? Zoiets, ja. Nee, dus dat maakt het echt wat dus die hele omgeving wie net, want als je die verhaal niet hebt over die bands uit Amsterdam, de Outsiders, Wally Tax, Libby al net meer, Q65 en andere bands uit Den Haag. Maar die zitten dus helemaal in dat libben. Nou, dat hier niet al jou het net. Nee. Dus het ziet er net in, Willem. Echt net. Nee. Nou ja, je kent de letter in ieder geval mooi boeken schreeuwen. Ze liep je al hier nog en dat is heel wichtig. En dat zien we net zeker weten dat ze echt rock'n'roll wist wie. Nee, dat is wie. Maar meestal stranden er in ieder geval wel 1 of 12 van zo'n band vaker. Ja. Een man die het net al libben had. Ik bedoel, tussen scrapjes, maar die net maar onder u is Sjoerd Couperus. Heel belangrijk voor de band. Is hij een rol heel belangrijk geweest als manager? Zeker. Gaan ze meerdere managers hoor? Ze hebben meerdere managers gehad. En er zit eigenlijk wel wat een logica in. Dat begint heel eenvoudig van iemand die het, bij wie ze spreken, een busje rondriet. En wat concerten organiseert. Wat je zag is dat op het stuit, dat hij eigenlijk het moment rondom de West One, want toen hingen ze nog Jan Smit als manager. Die hier drok, want die werkt met zijn eigen carrière aan de gang. En toen kwam Sjoerd Couperus. Sjoerd wie
wichtig in Ljouwert. Dat moeten we net onderschatten. Hè? Ik bedoel, Nou, die had wel wat Delzet meer. die had qua jeugdcultuur had hij eigenlijk Ljouwert op een heuger plak zetten in die tijd dan bijvoorbeeld Grace in die tijd. Toch het First Fuck Festival, het type muziek wat er naar Ljouwert hele. Dus dat moment van de band om te denken van als wij landelijk wat willen, echt bij die LP en bij die single. Ja, dat schuurt wie de ongewezen man omdat het waan. Ja. Maar hij hier die contacten. Dus hij weer, en het is er ook bleu, hij weer heel wichtig. Echt letter voor oorbands. Hè. Neem ze maar op de koffieband en Kobus Giert naar Appelskeer. Hij wie daar heel wichtig in. Ramses had recht naar die. Dus hij, het ziet hem ook in het bloed. Ik bedoel, en hij wie de man die professioneel tocht van bands. Ja. Hast u Sjoerd zelf nog persoonlijk kent? Want er had natuurlijk nou een boekskrum waarin hij voorkomt. Dus hij is alleen een soort lokale bekendheid hier. Ja. Ik ga vanuit omroep ik nog wel mij in Burken. Ja, tilt. Ja. En dus in dat opzicht wie die wel verneemt. Maar Do als kruwer. Nee, dat wie natuurlijk wel spietig, dat hij heel mooi was. Ik ga wel een keer een lied speteren met hem hand, maar dat wie een beetje een niemendaltje ergens in een kroeg. Maar dit moest u de overlevering helje. Ja, en gelukkig gaan we wat oren mensen hier in Ljouwert die er proto werk van maken. Mensen als Peter Bruinsma, die hier prachtige interviews met hem maken in al in 2008, 2009. En hij was heel bereidwillig om dat al hier aan mij te gaan. En daar komt echt een mooie verhaal op Pugh's Place. En dan is natuurlijk het archief in het HCL. Daar kwam ik prachtige orenbrieventje in. Die hier wel een oren band, maar het zei wel een hele protte over zien denken over de muziek en het managen van een band, zijn visie, precies. Dus dat dus in alle andere kanten heb ik daar wel. Maar ja, hij weet er zelf net met het hier wel heel mooi was dat hij alleen maar dit nog een keer mij mag koeren. Hoe lang is hij manager geweest eigenlijk? Uiteindelijk net zo heel lang. Ik denk een jaar. Ja. Want door de drukte we je eigenlijk heel snel oud in de band. Dus ik denk dat er in het najaar van Zondag is komen. En in oktober 71 wie het afscheidsconcert van de Powwow van Pugh's Place. En ik begreep dat hij wel behoorlijk teleursteld weer dat het er niet een keer gebeurd weer. Hè? Ja, dat wie de grote teleurstelling, want ze zieten het jaren bij Boudewijn de Groot, zieten ze in het Rijnhotel in Rotterdam. De band hier een optreden hand in Gorinchem en in Eindhoven nu, ik dacht even niet mijn holle hier, en in Rotterdam zelfs. En de middags, de snijnte middags, hielden ze een peteer in de Efteling. En dat is letterlijk en figuurlijk het einde van het sprookje. Ja. Dus daar namen ze de beslissing van, we houden dit niet vol. En toen moesten ze nog dat aan Sjoerd en Boudewijn de Groot vertellen. En dat was net een leuk gesprek. Die werden not amused. Boudewijn de Groot ik net? Echt, absoluut net. Die zeer het helemaal zitten. En ze winnen zo'n, die single had hem haast wel draait, Yesterday They Told Me, daar winnen ze allemaal aan de gang. Dus er lei al wat, die orennummers, Appointment Egg, dus er lei ook al materiaal voor een tweede LP. Dus het werd heel spietig. En ook wel pijnlijk. Is de band ooit weer on speaking terms met Sjoerd kwam? Of lei het net West Sadjip? Ik denk letter wel. Daar heb ik net eigenlijk net echt zo nee vregen. Maar ik denk dat dat letter wel goed komt. En wat zei Boudewijn de Groot je er nog lezen nog van? 50 jaar inderdaad. Hier er nog wat mij of net? Nee, dat wie alle jaar al. Dat wie verliezen tijd. Ja. En ik denk dat het er echt wel begrepen had. Maar op dat stuit hielden die mannen heel wat oors in de hollen dan deze 4 jongens van Pugh's Place. Ja. Wat een verhaal, hè? Ja. We gaan weer een nummer draaien. Nothing is real in here. Kun je hier nog wat over vertellen? Of maak ik hem gewoon even draaien? Dit is een single. Dat die eigenlijk. Ja, je ziet hier in die tijd altijd een A en een B komt. Maar bij deze single is dat eigenlijk een beetje ingewikkeld. Maar officieel wie dit de A komt en de horoscoop de B komt. Het unieke van dit is, los van dat Boudewijn de Grote produced had. Het is de eerste stereo single van een Nederlandse band. Dus dat wie alle jaar nog mono, hè, dat maar we net vergeten. Dus het is in die zin heel uniek. Dat ken je Jerk, het is nog steeds prachtig.
Het is 2021, dames en heren. Je luistert naar Noorderwien met Harry Vellinga en het boek. Hoe een van zijn favoriete bands, maak ik het wanneer, maar daar zit ik nog een cd bij. Puke's Place. Mooi verhaal, mooie muziek. Ik moet zeggen, ik had de cd natuurlijk een paar keer beharken. Heerlijk, heerlijk. Ik kom net uit mijn jeugd leidt in de jaren 80, maar ik hier dit wil mijn meidje wel heel eerlijk zijn. En mooi dat ze er een boek van maken haast. En we draaien een prachtig nummer. Nothing is real in here. Ze is echt te genieten, heeft dit juist? Ja. Dat is echt... Piekenveld toch nog een beetje? Ja, dat... ik weet tot het verleden weekend dat zij dat optreden hier in Neushoorn. Ja, want je hebt een presentatie We van hadden mijn een presentatie optreden. met het boek en maar een fantastisch optreden. Maar de Waas zie ik alleen nog in de sale. Nou, los even van wat technici. En ze spelen ze de hele set iets de middags nog een keer spelen ze en ze zetten of Nothing is real in here en ik hier de trin in en ik dacht van hier toch wat al je voor. Waardoor dat boek is leuk, maar dat ze het nog een keer doorgemachinaal, dat is toch wel fantastisch. Toch even voor de geschiedschrijving, want de rest zit al hier in het boek. De Nammer, die komt uit een steegje in Londen. Ja. En ik geloof dat ze echt nog heel rock'n'roll, ik zit even mijn glimlach nou, het tritnaambordje ik nog jatten, hè? Ja, dat verhaal. Dat is wel heel spannend. De band had, maar dat jatten net zo volle even. In retrospectief net beschuldig je meer echt van een stellerij. Nee, maar we weten wel wat ik denk, dan gaan we toch een rock'n'roll verhaal zien. Ja, nee, maar dan moeten we even... het wie Nico Brink, mijn neef overigens. Mijn neef Nico Brink en Bas Gerrits, die gingen in zo'n 60 op hun poegjes van Utrecht naar Londen. Wow. Even, mag je even vaststellen. Ja. Dat is een avontuur. Dat weer een avontuur. Dat soort nog wezen, maar dat soort nog wezen, ja. maar hun poegjes. Het leuke van die mooie wien, want die poegjes die werden natuurlijk al hier opgevierd. Dat ze op de M1 moesten rijden, want in Engeland konden ze dit soort brommers net, dus ze werden een soort motor. Dus maar een echt rijbewijs op de M1 naar Londen, daar vanuit Oostende, Dover, Londen. Holy shit, joh. Overigens een dialect had een man dat zelf had een dialect, die mijn poegjes, mijn zijn olven. Even waarom. Ze komen in Londen, want ja, Londen wie is een swinging city. Ze kamperen op Crystal Palace, camping place. En ja, de jongens gaan het naar de Marquee Club. En hoe daar is, zoals je wat in Carnaby Street van de mode, dat die de modestraat. En ze joggen daar in een liedsteegje een boot hingen, Puke's Place. Ja, die namen, dat zie ik nog goed, maar zij hier Puke's Place. Poeg, ja, natuurlijk. Hun associatie wie natuurlijk Us Brommer. Ja. Dus, en het weer toch wel wat wilde man, neef Nico en Bas. Dus die betochten van nou, we gaan de jongens, nou maar eens even weer om. Want dat boot, dat is toch wel wat. Dus die binnen jongens in de middle of the night, die al wat restig, dat ken ik toch in Londen in die tijd. Maar een schroevendraaier, had ze dat boot er al helje, in een grote legersek, plunjebaal, even op de brommer en weer om naar de camping, onder het tentzeel, wat nimmer mocht het zien natuurlijk. En zijn wij weer om naar Ljouwerta. Het verhaal is wat langer, maar we weer om naar Ljouwerta. Ze zitten in onbewoonbare huisjes in de Smitsbuurt, de Hollanderdijk. En ja, dat boot kwam aan de wand te hingen. En dus de band dwaande wij weer mij een oren namen, want dat example en PS-example, dat wie het net. Psychedelic example, ja. Ja, toen zeggen ze dat boot. En dat wie het. Een unieke naam. Ja. Want er is geen band in de wereld die zo'n naam had. Dus dat wie echt fantastisch. Los even van de uitspraak, maar dat kwam letter al hier. Maar het ging ze eigenlijk om die brommer, die poeg. Ja. Maar Puke's Place. En het boot is er nog steeds. Waar had het? Bas had het nog steeds. Ja, nou is het even bij Hans Kerkhoven. Want we hadden broekt bij het optreden natuurlijk verleden weken. En zo gaat we hier in de studio komen in maart. Dan, maar dat wordt echt bij mij. Dan hingen we het op. Prominent. Want dat moet wel even, dat moet wel even zien. Dus ja, eigenlijk echt toch een poeg brommer bij me, maar die konden we net zo gauw mee vinden. Maar wit. We gaan nog even de tijd. Ja, we hadden nog even de tijd. Ja. Waarom was te besluiten op een gegeven moment om er toch een boek van te maken? Want om het even heel plat te zijn, that's a hell of a job natuurlijk. Ja, maar ja.
En omdat het zelf geen onderdeel van het verhaal best, dat is van de Ja. screwer misschien wel noffelijk. Ja. Je kan het afstand horen, maar dan mag wel in oor zien verhaal, persoonlijke verhalen doeken. En daar gaat een heel productief in zitten. Ja, nou die hier ik wel, want ik ben met pensioen, dus dat ging wel goed. Nee, Sjoch, ik ben na mijn pensioen eigenlijk een beetje schreeuwer geworden. Dus ik ga een boek schreeuwen om mijn heid, die wie wethouder en ambtenaar van de burgerlijke stand en van alles. Dus te jaren bij hem had ik al een boek schreeuwen en ik hier krijg een boek schreeuwen over de ontwikkeling van de zuivelindustrie in Friesland. Vanuit mijn perspectief als bestuurder, maar breder ook. En dat wie ik dat wie ik leer. En toen kwam eigenlijk het idee van de muziek. En voor mij is het schreeuwen is hobby. Ik vind het prachtig om te doen. Het geeft ook altijd een heel smoek, mag ik maar zeggen. Ik bedoel, dat rent altijd aardig. Dus dat vind ik mooi om te doen. Dus, en toen ik na moest denken over een onderwerp, weer dat eigenlijk maar heel logisch dat koe alleen nog maar op Pewsplace in. En ik zeg echt wel de rede lijn tussen die drie boeken die ik naar schreeuwen heb. Het ben al een soort van verdiepingsslagen. Maar mijn heid, zijn leven, zijn jeugd, de zuivel, vanuit een oorperspectief dan alleen nog van mij als bestuurder. En maar deze band net alleen nog als luisteraar, bewonderaar, whatever, maar met de mooie zelfs. Dus het is een soort verdiepingsslag van dingen die het bij mijn leven te doen hebben. Dus kun je eigenlijk die eigen leven een beetje. Ja, dat komt in dit boek ook weer waarom, wist wel. Dit is mijn leven ook een beetje, dat toch. Maar echt weer mij de afstand van de schreeuwer. Je dan constant zitten te tikken. Hoe werkt dat? Hast die man interviewd? Ja. Nou ja, HCL valt al even. Dus de vooral we horen best een heel groot archief in ondergang best. Maar wie het organiseren van dit boek, want dat is het, hè? Organiseren. Ja. Meestal bij die beloeken. Ja. Wint ze voor trade trouwens een mei te doen? Vonden ze het leuk? Ik gaf daar via een vriend van mij, Aart Kuit, die heel wichtig was had in dit proces. Want Aart Kuit hiermee Nanne spelen in Ierholt. Dus zo kwam ik bij Nanne te plakken. En ik vergeet het nooit, hij hier een liedconcert in Baard. En ik vreeg hem, wat vies ervan, dat er een boek over Pewsplace maken wordt. We konden elkaar verder net, maar hij vond het idee. Hij zei van het heel lang wijzen matten. Dan wie ik het maar hier. Dus toen hebben we al praat van naar de Simmer. Want in de Simmer zei Nan en Ankie drok mij tournee, dat goed toen nog her en der. Dus naar de Simmer al praat. En toen kreeg ik de e-mails van de oorbandleden. En ik ga ze alle jaar benaderen en iedereen weer eigenlijk wel enthousiast. In ieder geval om mij mee importeer te geven. Want hoe had het georganiseerd? Had je interviewsessies die? Ja. Individueel of bij de hele groep? Ik had het allebei, had ik dat dien. Dus en apart, hoe die mannen hun leven. Als van jongs af oud. Dus ik nam het alle jaar op. Dus dan rustig praten van waar komt wij, welke squallen. Dat soort dingen. Dus gewoon een levensbeschrijving. En dan hoe ze elkaar tjen komen binnen. Want dat is natuurlijk echt een verhalenpad. Dus dat, en zo bouwt het zich voorop. En dan komt natuurlijk de periode dat ze te keren binnen. Dus ik denk dat wij 3 of 4 keer met de hele groep, dat moest een beetje om de corona heen. Want ik kon net altijd, dus de eerste keer kon net er ook in. Maar daarna ging dat wel. En af en toe toch weer even apart bij iemand van, hoe zit dat ook alweer? Dus en zo kwam het hele verhaal en hoe ik dat indelen wil. Ik zie daar al inmiddels door die orenboeken heb ik wel wat ervaring mee van hoe ik dat in aparte haatstikken onderverdelen. Ja, en dan komen orenmensen wel van zij, maar ik heb interviewd managers zoals Jan Smit, maar ook Bob de Jong van Bob Sound, die in het begin dat ding had. Neem maar op. Orenmensen die het wichtig werden voor informatie. Nou, we hinten leven over Peter Bruinsma, maar ik leende het plezier. Die een mooi boek geschreven had op Piet van der Wal. Ik een wichtig man van de band. Dus zo kwam het alle jaar. En dan de archieven in HCL. Dus ja, wat was de tekeningen? Zitten er wel in foto's, posters? Dit is een tekening van Sikke Doelen. En, journalist, hè? De journalist, wichtig voor de band, maar we net vergeten, want hij schreef de Ljouwten even mee? Hij schreef in die tijd, hij was eigenlijk de eerste popjournalist. Ik weet niet of ze dat zo horen te nemen bij de Ljouwter krant in die tijd, want dat was een
hele conservatieve kranten. Ja, dat hele pop-idee, dat Maar beatmuziek. hij dat moest, was de eerste langharige op de redactie. En hij kreeg eigenlijk de kans om te schreeuwen door de bands. En hij wie al heel gauw, hij wie net van de top 40. Dus hij kwam heel snel al bij Pew's Place te plak. Daar hiet ik en een hartstikke hiet ik muziek tussen flitsen en bellen. En dat is zijn titel. Ja. Ik bedoel, dat had ik net zelf bedacht. Dat weer de titel van, die kwam bij Sikke Doelewij. Dus dus dat wie heel... nou ja, die is natuurlijk ook al heel lang verstoord. Dus dat die ook een beetje her en der materiaal waar ik krijg. En de Leeuter Kranten, maar we net vergeten. Opname van de Leeuter Kranten. YouTube er opname van de band. Maar de kranten. Zoals er zit een advertentie in. Dat Jan Ottervanger zijn basgitaar te keer aanbiedt in de Leeuter Kranten. Okay. Het is een hele stik advertentie. Het is maar een heel iets stikje. Dus het is even een ziek plaatje voor de mensen. Maar uiteindelijk zullen de mensen begrijpen waarom die advertentie erin zit. Dus die vinden alle bronnen. Maar we moeten net via de Google. Dus soms dan we het echt heel lang terug sneupen. En uiteindelijk kwamen we dan ergens te plak. En heel georganiseerd dus. Ja, prachtig. Ja. Ja, die is een redacteur, die mij die? Of? Ja, nou, doet ik leer wie, doet het boek Ouw weer. Toen heb ik en een prachtige opmaker erbij. En ik hier Andries de Haan als een fantastische redacteur. Die had ik Rock'n'Roll in Friesland wie de redacteur van. En El Jouwert dus echt wel weer belutsen bij alles wat in Jouwert speelt. Dus die had mij fantastisch geholpen. En wij hebben prachtige discussies gehad over wat wel en wat net. Maar uiteindelijk, dat had alweer een prachtig resultaat opgespieden. Ik heb het boek in de hand. Even één ding heilig uit, want de rest maar meestal zelf echt maar lezen. Absoluut. Wat ik heel mooi vind is een brief van Phonogram. Verkoopmaatschappij voor grammofoonplaten. Pew's Place ter attentie de heer van zijn, Wolbe van zijn, Wurmendik 30. Mijn heren, wij zijn u erkentelijk dat u ons in de gelegenheid hebt willen stellen via een auditie kennis te nemen van uw prestaties. Is net prachtig. Dat is geweldig. Ja. We hebben de desbetreffende band met aandacht beluisterd en besproken. Toch moeten u tot onze spijt mededelen dat wij niet voldoende mogelijkheden aanwezig achten om tot het maken van het opname over te gaan. Nou, et cetera. Dat is, gelukkig komt er nog een tweede brief van Phonogram en dan keert het wel terug. Maar het weer fantastische dingen. Maar het schetst wat hoe de skiernis van deze band. En het prachtige is dat Wobbe had echt zijn best doen om, want hij hier is hem zien komen en het eerste wat er dan dat hij een ik denk een sneunte jongen dat we al een oorst zien. Wobbe aan de lijn. Harry, ik heb wat voor jou, want dan gaat altijd op zijn liver. Dus ik heb nog een oude brief van Phonogram. En ik kan hem ophalen, dan mag ze hem niet houden, want ik ben er heel zuinig op. Ik zei, dat komt helemaal clear, Wobbe. Dus ik wie, ja, fantastisch dat er die brief hier. Ja, geweldig. Ja, dus hij geeft dat. Mensen vinden wat. Het staat in het boek. Ik moet even zeggen, Abel Postema, programmaleider, staat er nog onder. Ja, ga ik het helemaal roemen. Een mooi boek. Van alles te zien, maar vooral te lezen. Het verhaal van de hele band, Harry Vellinga. Komt er nog een deel 12. Is nog mij een oren. Band nog gewoon naar slag. Dus hij dat schreeuwen is mijn hobby. Blijft het hierbij of net? Nou, ik denk net dat het erbij blijft. Maar ik ga nog net een heel een onderwerp waarvan ik zeg, en daar zit ik nou mee aan de gang. Maar dat had echt mij te doen dat ik nou het nog druk had met dit. Er binnen opnames maken van het concert in Neushoorn van de 14e. En altijd een beetje mij zit ik met de verkeer van dit boek. Dat helpt altijd mij dat wat geld is. Dan ga ik eigenlijk in de holle om daar nog een echte vinyl LP van. Dat doe ik dan zelfs net natuurlijk. Maar om daar werk van te maken dat er een LP uitkomt. En ik zag er binnen een hele grote mensen teleursteld dat ze terug corona om een hele begrijpelijke reden het net ondoen om naar Neushoorn te komen de 14e. Echt mensen van ik weet, ik ga ze echt ik op bezoek geweest, want ik ben een soort PostNL geworden de oude weken. Maar een hele grote plezier met mensen op bezoek. En elke keer zei van het is spietig, maar wij doen het net aan. Dat ik zei nou van ja, dat weet de man van de band inmiddels echt wel. Er moet nog een keer een vervolg op komen. In betere tijden is ik dan maar. Maar ze moet het nog een keer van elkaar krijgen dat ze spelen. Ja, dat zal in het simmer worden. Hoop ik.
En wij hadden ook een afspraak, net alleen met de band, maar ik met die. Ja. Op in maart, Noorderwien, ijs en wij erin. En wordt er via de rest ik net wat er al je misging kan. Maar dan staan we in ieder geval in de agenda om live op te treden bij u hier in Noorderwien op televisie. Het was mij waar genoeg, Harry Vellinga. Gelukkig gaan we net het hele verhaal doen. Want daar maak je dus het boek van haar. Absoluut. En daar zit ik nog een cd bij. Even heel praktisch. Hoe kan mensen onder het boek en de cd komen? Nou, het is, ze moeten het together keerpje, dus het is net apart van elkaar. Ik kan het net losdwaan dus. Ik Nee. kan het net loshalen, dat hebben we heel bewust niet. Nou ja, we hebben een website waar mensen naar taggen www.vriendenvanpewsplace.nl al elkaar. Daar kun je hem online bestellen, maar hij leidt ook bij Boekhandel van der Velde, bij de Lectuurhal, natuurlijk bij Wobbe van Seijen en ook bij Tamme Oosterhof. Hopelijk komt die gauw weer om. En ook bij HCL. Dus een protte plakken met mensen dit prachtige boekje kennen. Even naar deze de tijd waarin we leven. Wordt zij iets nog gestreamd op Spotify en dat soort dingen? Of doe je daar net toe? Misschien wel, maar alles op zijn tier. Nee, dat zal nog wel komen. Dat Ja. toch. Eerst maar gewoon Eerst maar eens dit. papier. Papier, maar eerst even wat opsmieten. Zou dat? Nog één nummer te gaan. Ik bedank je alvast, Harry Vellinga, voor die komst. Graag gedaan. Voor het mooie verhaal. En blijf vooral schreeuwen om muziek. Want dan kijkt eigenlijk weer jij eruit nog. Of verder uit nog. We gaan nog één nummer te staan. Rain, Snow and Bare Trees. We hebben dit nummer. Omdat dit een nummer is. En ook een nummer wat ze echt nooit live eerder speeld hebben. Dus echt uniek. Ze zijn er apart en ik kreeg als maar yesterday dit al bij vader in de studio gegaan. Nou, dit is de simmer. Dus ja, en een prachtige zang van Jan van der Heijden. En ze had prachtig gearrangeerd. Het nummer is echt skreun. En de muziek is echt van Jan van der Heijden. En ja, een prachtig uniek nummer. A sad Sunday morning, staring through the window, gazing at the dark glow and the sky interfered and wept on everything. A strange, uncertain feeling chasing like a shadow, ruining the white snow.